Oké. Jaap Stam. Ja. Ah! Jaap Stam. Klaas-Jan Huntelaar. Ja, 2-0. juist. Helemaal juist. Diemers. Diemers, ja. Juist. Oh. Bas Dost. Bas Dost. Oh! Klopt helemaal. Bam. Is een orde knijper. Sander van... Nee, niet Sander. Dat is die Duitse Sander club. van Ja, omdat die der Duitse Heijden bij club is. MVV? Nee, omdat die Duitse club is, jongen. Cambuur naar Veendam. Ronnie Pander. Nee. Van wie is het logo met die M? Maagdenburg? Meppen. Meppen. Oh, SV ja, in dat geval. Mappen. Johan Derksen! Ja. Ik was eerst. Nee, Ik was duidelijk Nee, eerst. wil ik even Ik was duidelijk eerst. 2 punten voor mij. Soleimani. Keurig. Nou, Roelof zit erbij. Ook een puntje. 3 Roelof. punten. Henk Veerman, nee. Mag niet meer meedoen. Ararat. Narsing. Juist. John Narsing. Nou, leuk. Ook een Ja, puntje voor ja. Arie. John Dot Thompson. Oh, Juist. schitterende rol af. Dit is eruit. Ja, Dit is Nielsen. Nee. Monsieur. Laatste Schöne? Dat is Michel Breuer. Niet het? die laatste is... Iets zei me dat het een andere speler is. Dus Arjen? Abe. Geen idee. Een hint. Friesk. Geert aan de Roda. Juist. Oh, Ja, Roda. Dit is Exaan natuurlijk, Excelsior, ja. Jan Koomkamp. Ja. Ja. Makkingeer. Maar hebben we nou een winnaar? Want ik heb voor jou punten. Nee, dat is geen Dat is 12. Dat is het rekening. Dat is 12 punten. Ander het woen. Ander nog wees. Andere 1000% won. Maar jongen, dat is net. Roelof is leuk. Zoek het lekker uit met je hele handel.